Een vervelend stontventje ben je. En Doop is een huid en die dochter die Daphne. Je wilt het niet en je gaat je steeds verder uit de maatschappij terugtrekken. 98% van relaties strandt gewoon en het hoeft niet. Hey. Gadverdamme, hij, dat is bloed. Dat is niet een stomme actie van die, om de zaak bij mij te beklagen. Maar dat had ik nadien. Do was het dien, hè? Ga die lafhand kapot maken. Helemaal kapot. Wat een grap met die ditskop. Ik ga laken. Stiekem voor zelfs, want is hij weer echt woest. Bedankt. Doop is gek. Het pubbel die denk dat je het allemaal wel weet. Je weet alles niet hoe de wereld in elkaar steekt, jongen. Nou, waar is die kerel van die dan? Ik weet het net. Red ze! Red ze! Red ze! Werk je nou een mij red ze? Zo de flikker op! The fuck die! Rots van mij maar in de hel! Klootzak! Waarom was het nog voort, jongen? Die is toch wel wat langer blijven kind. Die omke is net altijd lieke tactisch, maar... Sorry dat het al is herinnerd. Ik heb hem ook nog nooit zo mooi maken. Ik donder maar dat bos, kijk. Ik hoop je dat er bij de gemeente iemand is die uw zaak oppakt. En het voortzet. Maar ja, daar is lef van nodig. Hm? Je bent een leven jongen, dat wist je. Ik ben heel blij dat je mijn mooie zus bent. Bedankt voor alles. En Ori, kun je die verst weer goed broeken? Hm? Ja, waar weet. Hey. Oh.
Retse. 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 Wekker worden. De masje wij. Ga maar. Ga maar. Als het niet goed gaat, dan moet je met me vrouw praten. Dan moet je er vertellen wat ik tegen je zei dat was. Weet je dat nog? Denk toch al niet, dochter? Doe kies je deze, verdomme. Alarmcentrale Friesland. Nu laat je de man dit in. Hij heeft heen gekort en ze skonk verrotterd. Waar ben je dan? In de maisveld achter de bosk, bij Sieswit. Justus! Justus! De helpdiensten binnen onderwijs. Ik huis uit alles verteld. Maar dan ook alles. Het liefst. Nou, dankjewel. Hi. Hey. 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 Ga je mee? Ja. Nou, ik zal het hard weer wezen. Dit doe ik niet project, wist je nog wel? Kom op, aan de slag.